Coming back from home. A little love, that's what I came down here for. Give me a good stuff, baby. Give me a good stuff, mama, yeah. Give me all you got. Right here on the spot, I want your good stuff, baby. Ik ben Frank van den Berg, mijn artiestennaam is Magic Frankie en ik ben bluesmuzikant. Als ik een programma op tv ging dan over ontstaan van de Amerikaanse muziek. En zat daar een neger en zijn vrouw zaten samen te spelen op een veranda. Ja, het is heel doorsnemen. Maar die zongen iets waar ik dacht van ja, dit is het gewoon. Dat kende ik helemaal niet. Ik bedoel, ik ben gewoon een normaal rijtjeshuis opgegroeid. En dus ja, ik bedoel, en dan zie je zo iets en denk van hé, hey, van hallo man. Hey, wat, dan komt in één keer binnen en denk zo, dat, zo kan het ook, weet je wel, dat is te gek. Ik denk een jaar of 8, 9 denk ik. Ik denk dat wil ik gaan doen, dat is te gek muziek, weet je wel. Daar moet ik meer van weten. Dus dan, omdat ik het niet kende, maakt een enorme indruk. Kijk, als je normaal, ja, bedoel, als je eraan gewend bent, dan ben je niet van onder indruk. Maar omdat het in één keer zoiets was, wat totaal uit buiten mijn gezichtsveld kwam. En ik binnenkwam, ja, dat sloeg in als een bom natuurlijk. En dat is eigenlijk nooit meer losgelaten. Honey, I was wrong. All I'm begging from you, darling, just to please come back home. Da-da-da. Baby, I need your love. Now tell me, baby, tell me who you thinking of. Ja, ik heb bewust 2 jaar geleden ben ik gestopt. Ik had mijn vaste band waarmee gestopt. Toen moest ik voor mijn moeder zorgen. Die was al best wel ziek. Toen werd ik zelf ook nog ziek. Zijn moeder overleden. Toen moest ik aan het dialyse. Ja, en toen heb ik al mijn concerten af moeten zeggen. Nou, zover had ik niet staan, maar ik heb er ook niks aan durven nemen. Omdat ik niet wist wat het voor me in zou houden. Dus daar heb ik bijna een jaar over gedaan om weer een beetje mezelf terug te vinden. Wat ik wel en wat ik niet kan. Dus ja, en ik heb nog steeds geen vaste band, maar dit zijn bekwame begeleiders. Dus dat klikte hartstikke goed. Dus ik dacht van, dan gaan we maar weer proberen. Voor de rest is het... Ik kan maar de pakken neergezetten, maar het beste is gewoon toch blijven spelen. Muziek blijf je altijd maken, tot aan je dood. En ik begin nou pas een beetje de bluesgerechte leeftijd te bereiken. Dus ja. Dus en de blues kun je tot je 80ste maken, dus je 90ste nog wel. Dus dan heb je zoiets van, ik ben toch nog een jonge muzikant, dus ik wil toch nog wel mijn steentje bijdragen. Rod Lockwood was de schoonzoon van Robert Johnson geweest. Ja, die heeft een tijdje een relatie met zijn moeder gehad. En toen woonde hij daar in huis en die leerde hem gitaar spelen. En hij is later op zichzelf in een eigen carrière gehad. En hij is vooral ook studiomuzikant bij Chess Studios geweest. En heeft hij al die mannen gebleid. Muddy Waters, Sonny Boy Williams, Harlan Wolf, Little Walter ook. En daarna natuurlijk ook zijn eigen stijl blijven ontwikkelen. Ja, en die zang, die stem en zo, ja. Dat maakt zo'n indruk op mij. Dat vond ik gewoon te gek. Nog steeds? Nou ja, toen al en nog steeds. Ik ben nog steeds een fan. En hij is gewoon van ja, hij is iemand die gewoon een goede lading aan de muziek heeft gegeten. Hij was eigenlijk gewoon een jazzmuzikant, maar ook een bluesmuzikant. En ja, dat is altijd, ze loopt als een rode draad door mijn leven heen, zeg maar. Maar zeker omdat je in de studio bij jazz werkt, ja. Speelde echt met Sonny Boy Williamson, Little Walter, Muddy Waters, altijd in die band en zo, ja. Dus ja, die plaat die hij gemaakt heeft, waar hij bespeelde, ja. Dat zijn natuurlijk allemaal milestones, zeg maar, in de blues, zeg maar. Right here on the spot, give me your good stuff, baby. Give
your good stuff. Give me your good stuff, baby. Give it to me, yeah, yeah. Right now. Meestal is blues triest en ellende toestanden, bedoel, maar ja, dat heeft iedereen. Bedoel, en dan hoef je ook niet op te zoeken, dat vindt jou wel. Dus, maar gewoon dat je gewoon, ook al ben je, hou je van blues, kun je toch vrolijk zijn. Of plezier maken, positief blijven. Bedoel, het is niet alleen maar ellende. Dat is juist een grote misvatting. Mensen denken, ja, alleen maar ellende en toestanden. Natuurlijk, niet iedere leven is leuk en iedereen heeft wel zijn teleurstellingen. Maar ik denk toch dat het belangrijk is dat je toch in de positieve dingen en in liefde gelooft, zeg maar. Dat je toch zegt van, ja, dat het toch bestaat. Positivisme. En dat is tegenwoordig in deze cynische wereld is dat heel moeilijk te vinden.